En we zijn terug. Mijn naam is Roberto en in deze video deel ik mijn F1 Australië setup. Deze setup heb ik gebruikt tijdens mijn League Race op Australië en is een van mijn beste setups op deze game. Australië is namelijk niet een van mijn beste circuits. Sterker nog, ik vind het een erg lastig circuit. Maar met deze setup, die is gefocust op een hogere topsnelheid en met de lange rechte stukken die je nu hebt op het aangepaste circuit, kun je jouw concurrenten domineren op Melbourne. Dus laten we snel verder kijken naar de setup. Voordat we beginnen met de setup heb ik een enorm gave mededeling. Ik ben een samenwerking aangegaan met High Level Sim Racing, de simracing platform voor simracers door simracers. Dit geeft mij zoveel nieuwe mogelijkheden die ik eerst niet had, zoals het organiseren van F1 22 evenementen en het geven van workshops waar ik binnenkort meer over zal vertellen. Bij High Level Sim Racing kun je ook mijn gemaakte setups vinden voor F1 22. Deze staan ook al eerder online dan dat ik ze deel op YouTube. Ook staat mijn F1 22 setup gids online. Hierin leg ik alles uit over wat je moet weten om een goede setup te maken. Daarnaast hebben ze ook de beste racesturen, racestoelen, gaming headsets en gaming monitoren gereviewd, zodat jij de eerste of je volgende stap kunt nemen in je simrace carrière. Check dus www.highlevelsimracing.nl voor de beste setups, waardevolle tips en productgidsen. Dan nu mijn setup. Zoals aangegeven in de intro is deze Australië setup gefocust op een hoge topsnelheid en dat zie je meteen terugkomen in de aerodynamica. Met 16 voor en 13 achter is de kans heel erg groot dat je veel minder vleugel hebt staan dan jouw concurrenten en dit pakte op Australië voor mij geweldig uit. Met deze hoge topsnelheid is het zo makkelijk geworden om te verdedigen en om aan te vallen op Melbourne dat een goed resultaat bijna gegarandeerd is. Ook door de bochtige gedeeltes van Australië ligt de auto heerlijk en merk je niet dat je minder vleugel hebt staan. Op het circuit van Melbourne heb ik gekozen voor 53% on-throttle en 51% off-throttle. Met 53% ligt de auto een stuk comfortabeler wanneer je op je gas gaat door de lastige bochten op dit circuit, zoals de laatste bocht opkomen van het rechte stuk. Door de on-throttle op 53% te zetten kon ik meer met vertrouwen op mijn gas gaan en dit in combinatie met de lage vleugelafstelling zorgde ervoor dat je bijna altijd een goede exit hebt. Hierdoor kan je op elk moment je concurrenten aanvallen of verdedigen. De off-throttle heb ik op 51% gezet. Ook hier heb ik voor gekozen, want door de off-throttle op 51% te zetten is de auto iets meer in balans op de momenten dat je geen gas geeft. Dus vooral tijdens het ingaan van de bocht. Dit vond ik vooral tijdens de bochten 5, 9 en 10 erg belangrijk. Dan de ophangingsconstructie en deze is eigenlijk te makkelijk gemaakt op F1 22. En ook hier heb ik gekozen voor rechts-rechts, links-links. De ophanging op Melbourne heb ik staan op 6-1, 5-1 en 5-7. Door de rear suspension en rear anti-rollbar te verlagen naar 1 zorg je voor de meeste stabiliteit aan de achterkant van de auto. En dat is in deze game zo enorm belangrijk omdat de auto zonder waarschuwing nog eens wil gaan glijden. Door deze op 1 te zetten op Australië geef je jezelf de beste kans om een stabiele auto te creëren. Daarnaast is de rijhoogte ook vrij hoog in deze F1 22 Australië setup. En hier heb ik voor gekozen zodat je vol over de curb kunt rijden in de bochten 1, 9 en 10. Door hier over de curb te rijden win je veel tijd en dat is natuurlijk wat we willen in deze game. De remmen staan hier net zoals op elk ander circuit op 100% en 50%. Dan tot slot de banden. Deze heb ik staan op 22,7 voor en 21,0 achter. Met deze bandenspanning had ik de perfecte temperatuur in mijn banden en dat is rond de 95 graden. Merk je dat de temperatuur in je banden te hoog wordt, dan kun je de bandenspanning natuurlijk iets lager zetten. Wil je de temperatuur in je banden verhogen, dan kun je ook de bandenspanning verhogen. En als mijn setup jou heeft geholpen, geef de video dan een duimpje omhoog en abonneer voor meer F1 22 setup video's. Bedankt voor het kijken.